Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arki mang, Luku mang, Nana Sasa Bhaijo Kromo we wato Lucien, Ronald de Alamala, we Kardef ko Arki, Anyunsu Sranan San E Psa, Sobusa Deni Foroisi Gadri achter tuin, we spade de je kom face, kom back, if you want deni amaka de je teki kiki je brokoi lekker, dat de janga bonjonsu. En je begrijpt dat je gevaarlijk zijn op zijn mama serna, maar voor zo god op de tor dat hij. Mis don janga brawi cash ka ini. Brother Gambo, thank you taki gima ruimte. En ik voor sabi barang sati do di na programa baka. Voor Sranan San E Psa. Ala de diaspora, wie speel dit op grond tapu voor jaso uit bebaru aan Swede en ook to ala de Sranama. Totaal 1 miljoen Surinamers aan programma je volg. Right, helemaal broadcasting de man. Huiskamer. Masra Gambo, madang. Sane seti, maar voor zo god op de san de seti, mijn bos kop of je want toesma. De man die vindt dat grandpa en collega zijn uit die zanga dati. We hebben wijsheid in het aan scoren. Wijsheid in het aan scoren. En odi ino abrespeci, je de bidisma view. Ino man je de agranif deng. De no man abenji wan tarawang. Dus dat na bos kopu samim lever. Omdat sana sani a programma disi de bijimang so metaki de bijimang die leveren moksi nanga jongwang je verstang en dat de jongwang de kost danga unu de teka wijsheid voor mij voor Tamara de sapfa den paraboto en dat belangrijk omdat une leer den buria sani nee unu danga panya taki so Madasane pesanu no win memaser na brawi kas na Sasa Bhaijo Kromo. Jim tori Masra Gambo. A IMF tori. Aha. Want $62 miljoen. Dus a vijfde review, dus a vijfde lazy. Dan a regering doe een verzoek baka dat de man kon dat de Luku van regering en meke huiswerk. Oké. Dan a proficiat. Oké, gefeliciteerd Suriname. Ja toch? Maar als de dames sabe kon toch, abe doen audit. Ja toch? Ja. Dus dat asma doe roko, ja. Asma sena rapport gue. Ja. Dat ufena money no. Ja, dus no money. Maar dat ook als katera money dat doen no. Jong, Luku no. If you do like the money best katera 85. Dat zou doen aan money dat die. A money dat die dus dat uit dat 62 miljoen, de maar voor 25. Dat na van staatshuishouding. Zo imsha na Sasa Bhaijo Kromo imsha staatshuishouding. Zo. Isabi naf dek abo grote van regering. Dus dat de ministerie het isipje ademruimte voor charipje moro ontwikkeling koina kondere. Isabi toch dek abo groting. Want je begrijpt dat ka inflatie het drop. Dus if me begrijp je boeien Masra Gambo. Dat is op 2016. Ja. Toch? A vorige regering begwa nga IMF. Ja, dat de man teka money toch? Die man teka money. Dat de verplichting. En dat maakt me kom bakata patori f Masaraduki. Want de kan de zeggen dat Masaraduki be arna belle barji de tak Luku go teka money na de sandi somus do. Maar de no be durf voedwen. Vanwege populistisch beleid mam lobby you. Terwijl je nemekas ma kom vooruit. Je libas mijn stilstand water. En je sapt dat je stil. Look if one gotro da water aan elom. Dat stilstaat ook kies groen. Alle visterij. Ja toch. En dat heb zij niet libi. Dat je denkt dat je asanego, masanego. Je verstand. Maar de regering die stak nee, meneer play dat die. Want de man, a vorige regering. De man legt IMF op. Maar dat want taki Masra Gambo. Im corrigeer me ere. Dat want taki. A vorige regering len amoni. Ja. Voor de hervorming. Ja. Maar één de man op a kennis. Dat van de man bem doing. Dat wang. 2.
De man no be de tapa niveau dat hij vervoeren uit in een uitvoeringscapaciteit. Toch? En 3, de man no be abai a guts. A decade. Ja toch, de man no be abeng. Ni want jere jaso. De man dat be work so de man got napa tapa berem. Dat de man wakti ote wan meteoro lusa lok tu. E kagoro dat de man spreek wan wens uit. Dat we wis asan kango pong. Dus de man ne pot next stap papiratino lukbong. De man no dang asan dat die. Daarom mek asan if de man schrijft beleid B-E-L-E-I-D. Na beleid Na bigi lange E. A beleid dat beschrijven. En je sha product sa de man lever. Wat in begrijp dat sa regering die ze doet. Na sa regering vind chan be doekaba. Afesi. En telkens na sem handschrift voor paarse bedrog. Na sem handschrift voor deng. En na regering die zie een boek succes. 1. A buitenlands beleid na top. True dat true. Ja? Ja. Financieel-economisch top. Herstellen kondri kong. De mai seti kong. Ja. Isabi toch. En na Sasa no seti. Zoals ma be berika tak di masara chan be taki. Wo setting dat 3-4 day dat. De mai kan masara chan bo kan wansa kanga money. Ja. Tapu kufso furet mo starat anga swatu von brug starat. Isabi toch. Da alas may waka konda may langa pachiji. Isabi Dat bepaalde man be beriken. dat de man be berika. Omdat de man be gwenti sok bato. A dati man dat ano eng hervormen want taki in regel alibi a economisch wetmatigheid in seta sanilek fade in de trabi di kontra dat mek de kopiji. Het moet duurzaam zijn de mij takien toch. Dat want taki sa regering dis eseti da man esete di you want je bent toch geen egoïst in praxeri gramtje de nakomen lengen vie. In ontwikkel je beerdi. In ontwikkel je per natie. In ontwikkel je district. Je verstand toch? Klopt. En je ontwikkel jezelf toe. Want wijlen me ma. Wat tak ik zoveel jaar. Maar toch bij WhatsApp. Ja toch. Dat wat ik hem go mee. Go mee dat naar nog een moeilijk ontwikkeling. je. Im go mee naar een ontwikkeling. Juist. In omtans donomo. Ja no fire karasani. Santoli atu voetboertje die ne functionair. Nee. Maar so je shi masra Gambo mine koti mo voor maar so je shi a leiderschap sa a president abi. En mo tak wan santi de ook ten me mo tak en bom brat kantif mi mo voor de masra Gambo. A integriteit sa amadat abi. Ja. To voor zorg ervoor dat amai pot asani financieel economisch compleet nanga herpakket giyu. Maar ik vergeet wansani. Gim tori sami vergit. A social de leta bakauku. Dus fais de maatregel het tref. Dus je bedoelt dat je aan mijn bouwsubsidie af. Ondertussen subsidie bouw af dat de sociale maatregelen komen. Je chisip chikot koti. Ja. Je sa luku a energie tori. De je chita kwampchi subsidie kobij voor de kleine huishouden. De swatchisma. Dus als je moet sabi no. En mijere wa minister takwasani minister Raghubar Singh. Tak na enige energieautoriteit dat na enige wadika teji sana kostprijs voor stroom. Dus no mek no wantera man koleki no wantera san uit. Ja. Je verstand. No te Thomas Ragambom. Ef me volg as komitake as kakmat van de mij taken toch. Ef me volg. De massa de oppositie toch. Na wansan de mij doen no mo. Alles sa regering en voeren die alle beleidsplannen toch. De mij kraak af. Maar dan moet tegen wansani. You denki volk. Dan moet tak no na nga volk. You denk dat alle de beleid a hervormen zij vinden no plaats. Voor stabiliseren kondre. You denk dat if de man dat klopt. Ja, misap tak de no wini. Maar you denk dat zij de man kon. Dat if de man probeer if kon toe. You denk dat de man draai de san terug giu. Sa je. De no doing. Yere jaso. Arki bunsami oteji barawi kas na Sasa Bhaijo Kromo. Mi wan teju wan santak uno mek de man kon chisu. Wan na sode chisu 2010. Da koers be de twee takte. Dat de man dan fenele biji ready. Dana disi. Dana dati. De man leer je fu. I vergruis de boenleiders.
Terwijl deng ano de leider dat de mijn lerie vergruist de mati. Alleen dat ze aan de macht kunnen komen voor koskatter aan money. Want dat hebben ze bewezen. Keer op keer en iedere keer. En desma de tak over Europartij, de tak nieuw partij. Jere jamio teji wansani. If je lompre in wajari. Apchima lek de koirangai. Ano bari tak inom lompre awon. Bijisma di dapote tak boy lukbung a upro iti trowe. Ja, Je toch. verstaan? En daarom Precies. ik met tijdens maar de taki over de Europartij. Na ervaring. En daarom ik me begin aan wijsheid. Klopt. Bezadig, in de bezadig. Ano te John Popo, ay men naki bossi ede. Dat il losa probleem op. Nee! Liefo je go betaki na takim takanga de want biji tiki no demoro. En dat a regering die ze doet. Hij tak na ngai, hij dilangai, hij is data varangai, hij gia ruimte, wie verstang pe eigof, je go leg je achterban uit. Maar om deso, dat tegen je achterban dat je go tegen, of je vrede achterban. Want je hebt de leider dat Jenser nara, die Nee. vrede tegen achterban, tak maluku no, tayi bere na sowego, isabito. Ja. Dus de leiders moest leren de achterban. Dem leerde mek de zelf economisch weerbaar. Weerbaar. Klopt. Isabito. Klopt. Mek de begrijp sa epsa. Maar no go suku 5 sensi go sta kastarati na achteruit gaan van kondre. Want you zelf ook achteruit. You zelf ook Yo achter- chisa money en asane komoro diri na puburku we burku. Luku, Masra Gambo, mo sorry wansani. No te efficie om een bedrijf op het vacatures na dorosi. Meneer, Ino wan bribi. meneer Ino wan Rokolai. bribi. Rokolai. Rokolai no. Misre miskreki laats. En is mi de bezig met Luku wan sani. Misi in kranti, misi tap social media. Misre miskreki efficie roko. Dan me bedoel, anolanti roko ere. Bedrijf. Dat want dat economie het trek Ja, aan. toch. En dat want dat economie trek aan, waardoor dus de bedrijven meer willen gaan produceren. De man gaan produceren, moro, is dat toch? De man moest want jere jamino koti mofo. De bedrijf no, adjers de man kon lusu. De man kochis, de man yang kroiti toch. Want no de man kon lusu, de man want dusani. Want sana sani. Luku mi be taken bijna voor het programma. Tak te aborochi kon quarantaine borochi. Dan krijg je een kleine, nou een chipboliootjes, jabration Fransman, Engelsman, Ja. Surinaman, isabi toch. Ja. En dat de Caribische gebied. O serfo ko joina sani. Dus dan begrijpt dat jullie Suriname bedrijf no kan tabaka. Dus in biji worko ga fesi tak te a economisch geweld. Aso me carrière no tak me krake af. Maar ik dus tijd kon, ik kon lekwala winnen. Ja. Ik kon miti. Dat in de ready. Ready. In de na ready. fast, in de ready Ja. steady. Voor Ja. go. Dat a concurrentie strijd. Je kan concurreren aan Fransman. Je concurreren aan de Guyanaman. Je concurreren aan de Brashon. Je sabi toch. En dat moest de one basispakket aan op basis. No, café zien. pakket ano basis. Nee. Nanga pakket sayodo. Sayodo nanga pakket. Eigenlijk, mi de voorzichtig, mi hoop ik corrigeer me era Masra Gambo, Ja. corrigeer me. Laatst mi go iwan birti. Ja. Toch? En als hij had me. Mhm. En dan moet ik ook toe, maar natuurlijk ook de regeringsleiders voor UNO, moest Luka tori wat travasie ook toe. Je hebt gezinnen waar ze in shiften slapen. In zo'n moderne tijd. Dan me vraag me schrijf af, zij de uit dat gezin dat die de nou ontwikkeld in schrijf. Nee, luister. Corrigeer me naar tori ja zo. Arki, asan zei het taki, het gebeurt inderdaad. Daarom ik a regering kon nanga esani. Want mitsa, tu issue de. Die misap tak wisang a regering die ze doe as suku fa economische stabiliteit, financieel tori e waka. Maar tu sani de, tu wil de di ne waka bom. De mana gris na wajifa regering. De mana gris. Dat na grontori na wan bigi problem. A jers des man one work on a espressi de man di pera president. De man di mus doa work dati. Dat na wan. A tweede wan na misdaad bestrijding. A tor dat ne waka taka torlek vader. Isabi toch? Ja, ja. En zij de mek desan dat belangrijk.
Na lek faye tak de man esrip omeni de man esrip anga chef. Is de schuld van de vorige regering. Want de man no zorgu dat de man bij op een basis voor gomoro fara. En vandaag zit je hiermee opgeschreven. Maar daartegenover staat dat je GBB moest go doen huiswerk moro betere. Ja. Justitie, juspol moest go doen en worko moro boom. Voor zorgu dat je im abi prisiri teshi wan skote koe tak ai de politie is mijn beste kameraad. Ik kan rustig op mijn balkon zitten. Ja, Je begrijpt, maar voor zo'n gomoro farabara wikas wo kanga torfi, uno trouwen. Wo te kwa poku. Wat ik kwam poku. Ja. Zo, dat doe je uyere, uluku, aholika, aprisiri, dat want taki desma bevrijde serefi. De poerde serefi wan katibo, de verdrijf a die dibri, die esuku voor heers a de tapu. Klopt. Sabitok, de verdrijving. En daarom mek je a pagwa face disi, if je a verstaan ving, dan anof soso trowe puiri. No. Maar ap wan moro dipi achtergrond. Isabi toch, Ja. na wan lek fam masargado sete grond tapuda, alasma abe religie, alasma esane religie na enfasi. Ja. En mi, altijd, mi lobby verdiep me in alla religie, we hier ook samen kwamen, wala malabe de ja. Isabi True. toch, True. mim sabi evamanta kaise, mim sap famim pichamang. Isabi toch, Ja. dus dan mi feni, taki is belangrijk dat usapsan fu serefi. I verstaan. Zo, de Masra Gambo, Luku, aanstaande maandag dus natuurlijk Pagwade. Ja. We klaren tramai kare kleurenfeest, noem maar Ja. op. Maar meest belangrijk boskopu voor aher Pagwana, voor overrol eigenlijk Aquada. Ja Juist. toch? En daarmee is in het verleden, if je shahir history, dus de mekare Ram, Lachman, de man bij de Ja. in Avan was. En dat is niets anders dan de man bij Abuang periode, bij de man bij de bende. Ja. En de man komt bakken terug. En dus versla rouwen. En dan de man komt bakken naar Dus Ayodi. in feite dat Dus- die wat team no koti mo voor wanda umgo direct aan door aan uitleg. Dus na lekfa Saulus Trompolus. Precies. Dus Ja, mee, nogmaals, Brangasa, Lobbywang. Verarm apagwa, neem energie, kracht, wijsheid. Dat is heel belangrijk. Dat hebben we ook nodig voor een nation. No, if you look so see we go, step by step. Regeringsleiders, doe de masani. Om zorg ervoor, like, onuleka burger. We kraken ubaka, we Ja. gia ondersteunen. We zorgen ervoor dat de productie komt. Of na je rij, je taxi. Of na je groente, je prani. Of amandina bouwsector. Ja. Of mevrouw zij zeer in een winkel. Is dat beter? Of een zuster zat in een asset. Of een politieambtenaar zat in Alas mijn leven erbij eraan. Allemaal een bondroek konawang zorg ervoor dat wij het beter samen hebben. Want als een nego om tak een bepaalde doelgroep noemen moest abenbong. Nee. Isabi, en tak een bepaalde doelgroep noemen, ik kies biggie benefits eruit. En hij zit in tori. Mijn punt voor Jaso uit, me altijd het tegen ook toen na alle de jongen Masra Gambo. Alle de jongen. Vooral de jongwang. Jullie man naar de toekomst. Natuurlijk, misschien me vader het in een jong categorie. Maar je ziet dat er is ontwikkeling nu. Ja. Vooral in de productiesector. Ja. En misschien laatst ook toe bijvoorbeeld nating oliegasindustrie met John Pogo direct dat zie. Je ziet dat jongen de ching ek kong Masra Gambo. En straks dadelijk voor si denki
a moment de dape 2027, man kan go verdiende man brede dape. Zet de man basis go door. Isap sa. Want no ba mineshi want tu mamora foto era. As akang Want tu imiyawa. mineshi de mamoro. Ma ano taka strafu de mande. De mandwani keri. Dape de mande woroko. Isabito. Ja. Dus dat de man go do the best dape staatsolie nanga de prenspari chip bedrijf de oppo. De man go liever de bijdrage dape. Want ino kan si score of wan sani. Da woroko pede de nego. Maar me kon terug even baga. Ja. Omdat we gaan finaliseren apis disi. De man, ja, oorzaak en gevolg. Ja. En die you sab na oorzaak. Dat na dat me ku de ina sani vanaf 2020. Isabi toch? Dat in verstand dat je a veroorzaker you no kan go wakabaka emoro. No, ino ka duwa sanat masra Gambo. Ino kashi wa maka. Dayo go trapping. Ano terapu ye chaya go supneng. Dat want dat use refi horis refi donto. Iya dat want taki eden na leri. Mo giwan trasani lek fay takyen to masra Gambo. No ting ino kan go wakabaka bapal da politik partij. Nee. Na lasting. Lasting. Na vernietiging. Wel, you takje moro bong vernietiging para uyere sa masra Gambo taki. Na vernietiging. Dus if je schreef je horis schreef bezig in een kondre jaso, horis schreef je na a passie, sa je moest wakker voor ontwikkelen schreef je en je igi doorgroei in een kondre. Je kan go knap bakken was ma sang ei lam you af. We no. Safe sanga de mandati. De ma de pijis ma wan ode ekoti. Tigri dede aliba pina jabuba. Dus no. Af de luku efa buba sa mancha de gomoro fara. Isabi to. Ja. Want jere jang. Mi ote you wasani. Je moet altijd objectief zijn. Im da ai, im analyseer sani. Inomus de lobby soso fake news. Arki. Adjers inomus do like de smaf de parasoso. Isabi to. De wins ote mi ojiwan tori voor parasoso. Tu be vrouw bij de like de also de party Ja, CNC. Ja. Da one de also i verstaan. Ja, masra. A vrouw dat die amambor tu lees nomo e pang e bari. Isabito. Maar du fa terawang na watarabe kan ko ina pang. Yere Ja, dus da a buurvrouw die bij bord tu lees, dat was normaal. Ja. I verstaan. Ja. Da afentaki a buurvrouw dat die Aha. I verstaan. En Ja. pan ego omelis Lisi. one day a fire. Dus da wana mang. Ja. Da dago teka mang. Dan si tak na not scare. Na niente capito. I verstaan. Dus uno meka koni dat teka uno. No. Isabito. Dat na bedrog. Na bedrog. Na En bedrog. daarom de mij kaart de maar paarse bedrog. Ja, toch? ja. Dus daarom mek im sabitaki. If i pang ego tule sa fire. Wees de vrede nga dati. Da mataki Want zo to. lees het zijn holle frasen. Ja. Holle vaten. Na dat je jere. Da may bar bam matigo si next no dining. Not die. Nasa de man doon nga centrale bank tuto. Juist. Da ma barbari er is geld. Maar dat teidoro da peday si tak not 4 miljard scatteros. Dus. En no mek dat kote kuno. Verstand. Uno mek dat kote kuno. Maar begrijp. Arki malu umana na Sasa Bhaijo Kromo. Die doet takip chik mondro tori. En Luku im sabwansani. Alla moiti di ma meki inna libi. En ino muse meka moiti denk you wan wat je bent he ego west. Masargado no make you wan. Masargado make you nang wan levenspartner. Masargado sorgu taka levenspartner you nang en make it ching. De ptiato ko make it chibaka. Isabi toch? Klopt. Dus no go denk zo. I verstaan. En ino mus go denk like de man die chirala de uma fouru dim leggen exi. Fumoro fouru kong.
Isabi toch, Precies. fika nya se bere. Wel no. Inoka klaren to masara Gambo. Nee, inoka skatere, want de man die be de man nyama fora nga herin bere. Hier in bere. Anga he, wa exibe de na bere. Dat Telek de man lowes refi masara Gambo. Meteji. De man lowes refi yo. So, dat ti de na de ayum sabi, am de wan leerles die ondrofeni na beste leermeester. Voor sabi. En omelis was mam nakja je de fi chisi serefi. Je verstaan? Ja. Dus sap no. En daarom mek je im tamek moeite. Je leert van one groepo, je leert van terra groepo. A groepo, a terra groepo leer if you. En daarom mek je mi leri ook toe. Dat je trushani na grond. Pranwasani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De het napu de tak mina wan jaja sarnang mo wan jaja sarnang uma. En wansan mi wan te you no wan worko no option. Omdat wan too young boy ko dua worko na mina also. Dat is de basi teka money. Mi waardeer de young boy dati. Dat mi jide ma wan masel. Ja toch. Ik stel het op prijs dat une chef doe a worko. Motiveren. En dat nasani want mi ook to doen. Ja. En mine na masar dignity Gambo. Lek fa usabi baranga sa doro letterlijk bigiman doro tok. Ja. Dus dan wo doro na einde van programma. Maar voor mig tapu dadelijk baka programma ika luku am chimpoku. Ja. Ja. Maar voor jaso uit me baru wan grand tangi. Wan sweet day moro fara. Maar meest belangrijk ook toe zorg voor veiligheid. En natuurlijk ook toe voor alle de bradanga sa. Pagwa de munde. Ude voorzichtig tapadek. Misaptak asopio dringi. Ayang o yang. Maar be careful. Vooral in een verkeer. Je gaat met uw heel gezin straks misschien later op de dag. Want horeca verbranding voor zondag. Maar ook maandag een beetje feesten binnen de familie. We go, we rij, chotaalde, noem maar op. Maar nogmaals mensen, doe het met mate. Je mag gebruiken alcohol natuurlijk consumeren. Maar doe het naar een mat. No, drink wan mati sami sap fumi. Tama dat wan dringi da mo bel mi wikas kons do nanga mi kon drink ook toe. Want dan mo wa klaar wan herbatra. Dat ano bedoelen branga sa. Zorg ervoor. Doe nanga mate. En voor jaso uit. Me baro wan shwede. Dis na wikas 2.0. So, voor zo sluit af me. Jo wasani. Masara Jezus. Beteji wa mataki. I fen wijn uit. Je verstaat toch? Amatega mataki. Ik drink net zo voerlijk sa justi ma verdraag. Maar ik drink overmatig, want al te veel is ongezond. Dus u verstout serefi en u hoor serefi te want er lees baka. You don't